Wij gaan een slime battle doen. En het is... SpongeBob tegen... PATRICK! Ja! Ja! Hi SpongeBob. Hi. Hi, wat ga jij kiezen? Dit. Oeh, doe maar. Oeh, waar is het? Waar is het? Oh, daar. Sprong er helemaal uit. Ja. Ja, goed zo. En Patrick. Oeh, dit gaat. Oeh, wat is dat? Lipstick. Lippenstift. Oh, en die is zo mooi roze. Oh. Wow. Ja. Krijg je het eruit? Ja, kijk Ik krijg het wel eens. uit. SpongeBob, wat ga jij kiezen? Oeh, wat doe jij allemaal, SpongeBob? Oeh. Oh, lipgloss. Oh, ik ben benieuwd. En ook. Het ruikt als snoepjes. Als snoepjes. Oh. En zien we wat? Nee. Niet zo heel goed. Een klein beetje. Ja. Ja. Jammer. Patrick, wat ga jij kiezen, Patrick? Dit. Oeh, nagellak. Ja. Oh, mooie roze. Ja. Heel mooi, hè? Wow. Oh, Dat is mooi. mooi. Oh. SpongeBob, Ja. wat ga jij kiezen? Dit. Ook de nagellak. Ja. En het is gele. Ah, ik ben benieuwd. Oeh. Deze zie je wel fel, hè? Ja. Die zien we heel fel. Heel mooi. Patrick, wat ga jij kiezen? Oeh, op zijn hoofd, op zijn hoofd. Dit. Oh, op de lipgloss. Ja. En een lepeltje, alsjeblieft. Oh. Woep. Dat gaat niet zo goed. Dat gaat niet zo goed, hè? 3, 2, 1. Ja, dat was moeilijk. Ja, perfect. SpongeBob, jij bent weer. Oeh. Oh. Oepsie. Oepsie poepsie. Wat ga jij nemen? Dit. Oeh, ja. Goeie keuze. Oh. Wat is dat? Slijm. Slijm. Gele slijm. Oh. Patrick. Oké. Wat ga jij nemen? Ja. Oeh, het ei. Ja. Oké, ik ben benieuwd. Zet daarin. Dat weet ik niet. Wat zit daarin? Even kijken. Oeh. Wat is dat? Klei. Klei. Oh, roze klei. Wauw. Woep. SpongeBob. SpongeBob. Yep. Yep. Wat gaat SpongeBob nemen? Oeh, het ei ook. Oh, ben benieuwd. Wat zit daarin? Pomponnetjes. Oeh, wauw. Oh, die zijn mooi geel. Patrick, jouw beurt. Wat ga jij kiezen? Oeh, lipgloss. Ja. Eens kijken of we deze beter zien. Ik even. Oh, ruikt naar snoepje. Oh,
ook al? Ja. Wauw. Oh, dat zie je niet. Oh, zie je het ook niet zo goed? Oh, jammer. Doe het er maar een beetje in. Ja, oh, lessen. Deze zien we ook niet zo heel goed, hè? Nee. SpongeBob. Oeh, wat kan je tuimelen? En wat gaat SpongeBob kiezen? Oh, deze. Ja. Gele glittertjes. Oeh. Oh, dat is heel mooi. Wauw. Jouw beurt. Even kijken wat je neemt. Ja, wat ga je nemen? Oeh. Slijm. De roze slijm. Oh, la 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 la. Oh. Wat staat? Die kwam er helemaal uit. SpongeBob SquarePants. Wow, ga je weer rollen? Oh, je doet alles omver. Wat ga je nemen? Het ei. Oeh. Ja. Wat zit er in dat ei? Klei. Klei ook? Gele. Oh, gele klei. Oeh. Hop. Doe. Patrick. Ja, jouw beurt. Het ei. Ja. Wow. Oh, wat zit erin? Oh, pomponnetjes. Ik ga die ook in het slijm. Oh ja. Wauw. Waren ze er langs? Ja. Wup, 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 wup. Wat ga je kiezen? Dit. Oh, lippenstift. Oh, mooie gele. Oepseboom. Jij bent weer. Nieuw. Wat ga je nemen? Oh, het bakje. Wat zit er allemaal in dat bakje? Beetje glitter. Een beetje glitter. Oh, dat is vrij mooi. Ja. Wauw. Wauw. Mooie klei. Heel mooi. Wauw. SpongeBob. Oei, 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 oei. Oh, Oei. vallen. Oeh, de glitters. Gouden. Wauw. Wow, dat is wel goud, zeg. Patrick, jouw beurt weer. Oh, roze glitter. Oh. Over de hele klei. Ja, ik zie het. Goed zo. Oeh. En nu gaan we mengen. Oeh. Oh, ja. Jullie mogen mengen, jongens. Welke gaat de mooiste zijn? Mijn. Patrick of SpongeBob? Oh, spannend. Vinden jullie het ook spannend? Ja. Oh, het ziet er al grappig uit. SpongeBob. Mooi hoor. Ja. Ja. En Patrick. Oeh, het ziet er ook al heel mooi roze uit, hè? Oh, de klei. Die mag er ook lekker in. Het voelt zo lekker. Vinden jullie thuis dat SpongeBob heel mooi geworden is? Of Patrick? Jullie mogen bepalen. Even met de vingers. Oh ja, die is heel goed met de vingers. Wij gaan nog even spelen. Tot de volgende keer. Bye.